Ook dit jaar zijn er weer verschillende mensen naar de eeuwige jachtvelden vertrokken. En dan begint het proces van je krijgt bericht dat er iemand is overleden. En dan moet je daar naartoe. Dan kom je, sta je in de rij. En dan geef je handjes. En dan ga je schudden. En dan komen er wat oude dingen uit de bed. Maar ja, op een gegeven moment dan is dat allemaal voorbij. Dan ga je naar huis. En dan ga je zitten. En dan wordt het stil. Voor sommige mensen wordt het heel stil. En als die stilte begint te spreken, dan gebeurt er namelijk dat rouwproces. Dan begint het aanvang te nemen. En daar heb ik ongeveer dit over gedaan. Als de stilte begint te spreken, zomaar, door een vlinder naast de weg, met een bosje verlepte bloemen ernaast, het kruis naast de snelweg, het beertje naast die boom. Als de stilte spreekt, doet hij dat overtuigend, zonder gehaast. Die warme zucht uit een veel te koude steeg, de ene Jacobsladder boven het meer, een duwtje in je rug, terwijl er niemand achter je staat. Die glimlach van een vreemde die je na al die jaren nog blindelings herkent. Een leeg ouderlijk huis. De schaduw die koelte geeft op een warme dag. Die spiegeling in dat etalage. Die plotselinge traan bij dat ene lied. Als de stilte spreekt met dat hele lege, stille verdriet. Zo onhoorbaar voor een ander. Zo oorverdovend voor degene bij wie de stilte begint te spreken. Het snikken van een kind tijdens een begrafenis. Klok die plotseling stilstaat. De voor eeuwig lege stoel. Het is keihard als de stilte praat. Het gemis wordt ermee aangepakt.